Vrijdag speelt NEC een uitwedstrijd uit en bij Emmen. Een week na de zwaar bevochten overwinning op FC Den Bosch. Die wedstrijd had twee kanten, met een matige eerste helft en een tweede helft met dominant spel van de Nijmegenaren. Ja, de tweede helft was echt goed. Goede druk naar voren. Op het moment de bal verloren. Ook snel druk zetten, omdat we natuurlijk als je hoog de bal verliest, is het natuurlijk andere als je in het midden de bal verliest. Maar vooral ook aan de bal goed en veel beweging. Goede bescherming, was echt goed, ja. FC Emmen won van Fortuna Sittard. NEC speelde thuis gelijk tegen Emmen. Het is een wedstrijd met een verhaal. Nee, dit is wel iets voor ons om iets te bewijzen. Natuurlijk uitspelen, kunstgras, tegen goede ploeg. Ja, je hebt alles te bewijzen, dus dat is alleen maar prettig. Dat is een kans. Hè? FC Emmen is een van de clubs in Nederland die wekelijks op een kunstgrasveld speelt. Nou, je moet de keuze maken om de hele week te doen. En de ploeg, ik merkte bijvoorbeeld in het begin van de training dat het iets stroever ging. En dan uiteindelijk in de training is gewoon hartstikke goed. Het is toch anders. En ik denk dat het wel een voordeel heeft gecreëerd ten opzichte van de andere weken. Alleen, ja, alles staat of valt met de start van de wedstrijd. Hè? En toen was er vanuit het buitenland ineens belangstelling voor Sven Braken. Ja, die gaat meehelpen naar de toekomst en naar de korte toekomst. En kijk, we willen heel veel hier bij NEC met z'n allen. En het is belangrijk dat we ook alle goede spelers gewoon binnenboord houden. Vrijdagavond om 8:00 in de Oude Meerdijk in Emmen. FC Emmen tegen NEC.